Ik doe het weer gewoon een jesdag. Een jesdag maar uit een terug ruim, lichte ruim en protte bewolking. Maar er is wel wat oorzaken gewoon. De temperatuur lag al hoger als de aanroende dagen. En de komende dagen gaat die temperatuur nog wat hoger uitkomen en dan lijkt het morgen zelfs wel simmer. Maar laat ik beginnen met joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we toch wel een waartype met bewolking, maar uit een trog ruim of lichte ruim. Joen, vooral de droge periode, vannacht uit een trog het ruimwetter. De temperaturen binnen heeg tot 13 graden en de wind zwak op het Vesterloon, maar matig en vrij krachtig in het kust- en maatgebied uit zuidelijke richtingen waai. Ja, morgen dag. Wel het wordt morgen dag, maar dat is wel bewolking, maar ik redelijk wat zinnen en het lijkt het droog te blijven. Het ruimgebied blijft wat verder voort en de temperaturen rennen aardig op. Zandje 18 graden op de eiland, 19 of 20 graden op het Vesterloon. En dat bedoel ik nou maar, het lijkt het wel simmer. De wind die komt morgen uit zuidelijke richtingen, nog altijd matig en vrij krachtig. In de joentijd de droge periode, maar staan gewoon ik weer eens even letten wat ruim. Die had ik voor de nacht. En dan zetten we op naar het vooruitzicht. Het weekend staat voor de deur. Het eerste vakantieweekend van het noorden en de afsluiting van het midden en zuiden van Nederland. Iedereen in uw provincie, het lijkt het goed. Sneeuwen willen daar maar een protte bewolking, maar ik sta 18 graden. Sneeuw en manje, droeg, zinnen en bewolking. En de temperatuur is zo'n 17 graden, dus dat lijkt het al hier prima. En dan hebben we het te mild waar voor deze tijd van het jaar. En begin takken zet dat milde waar gewoon terug. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.